Bandplakken, dat kan je makkelijk zelf. Fietsenmaker Het Poortje laat zien hoe je dat voor eens en altijd goed doet. Je hebt nodig plakkers, bandenlijm, bandenlichters, fietspomp, een bak water, schuurpapier en een doek. Je begint met het ventiel eruit te halen. Draai het ventiel los en haal het kleine ringetje er ook af. Neem de bandenlichters en begin je band op te lichten bij het ventiel. Zet de andere lichters daarbij in de buurt. Nu is hij los en kun je langs de hele band gaan. Neem de binnenband uit de buitenband. Doe nu het ventiel er weer op en pomp wat lucht in de band. Nu kijken waar het gaatje zit. Neem de emmer water, dompel de band erin, dat is overduidelijk een gat. Als je het gat hebt gevonden, maak je de band eerst even droog voordat je hem gaat opschuren. Schuur met het stukje schuurpapier de band even op. Dan blijft het plakkertje beter zitten. Doe een beetje lijm op het gaatje en smeer de lijm goed uit. Dan droogt het sneller. Door de lijm zie je nu een wit puntje bij het gat zitten. Doe daar de plakker op. Zo, geplakt. Nu moet het ventiel weer door het ventielgat en daarom moet het ventiel er weer even af. Controleer eerst de buitenband. Misschien zit er nog wat scherps in. Als je met deze punaise weer gaat fietsen, kun je je band namelijk meteen weer plakken. Doe daarna het ventiel weer door het gat en draai alles er weer op. Het kleine ringetje, het ventiel en het grote ringetje. Pomp er nu een beetje lucht in, zodat je makkelijk in de buitenband kan duwen. Draai het ventiel open, zodat alle lucht er weer uit kan. Duw nu de buitenband weer in de velg. Als laatste pomp je de band weer op en je kunt weer fietsen. Meer problemen aan je fiets? Kijk bij de andere video's.